Op het keersveld in Marre ben de band druk dwaande om de bal in het park te slaan. Dit duggen ze onder professionele begeleiding van de trainers van Stichting Scoren Noord-Friesland. Deze stichting jouwt extra keertstrainingen, jonken de training die het band krijgen bij haar eigen club. Elke groep bestaat uit maximaal 15 keertjes. We beginnen straks met een welpengroepje. Dan hebben we de famkeswelpen, dan hebben we de squallenjongens. En straks hebben we 4 groepen meer op tiesjes en tonsjes. En wij moeten wat meer naar de federatie krijgen. Dus net naar de vereniging, maar iets meer naar de federatie. Zodat ze correctie in komen. Op dit moment zijn er zelfs keertjes die KNKB gaan, dus op het hoogste niveau keertsen. Zo zijn we dus 8 jaar in begonnen met heel litsen en die juist elke keer beter worden. En tenminste, als alle leer maar een voetbal te kiezen. Dat is het allerbelangrijkste, vind ik, wat ouders doen maar. Wij hopen dat de vereniging zelf, dat ze daar 1 keer trainen in een training in de week. Hier hebben wij dat de band 1 keer trainen per week en dan een uur en een kwartier. We hebben al een keer een opleiding volgt. We hebben al een keer ons keertstrainer diploma. En ja, zo vullen we dat tijdens de training wel al een keer verschillend in. Dus we gaan af en toe, dan wisselen we het trainers met groepen, zodat iedereen met een eigen werkwijze te werken komt. Dus dat is echt wel mooi. Ze hebben beter om wedstrijden bij de KNKB te kiezen. Net alleen bij de ledenwedstrijden en federatiewedstrijden, maar vooral KNKB-wedstrijden. Frederik Slagman en Janard Sipma doen mij onder training. Frederik leidt uit wat er zo mooi is aan het keertsen. Ik is lekker mijn baltjes slaan en ik vind sporten gewoon sowieso al heel leuk. En keertsen is gewoon lekker in losramen en dat vind ik heel leuk. De we traint op meerdere onderdelen. Wij leren van hele 4 meters in het park te slaan, heel veel uitslaan. Beide jongens gaan keersdoel. Ik wil heel graag op de PC mij keertsen, dat is echt mijn droom. Om hoofdklasse te spelen. Het parcours van Arnhem won in 2018 de Freule. Een kroon op het werk. Al die jongens die gaan hier les of trainen hoe ze, maar dat is natuurlijk maar kan het net hebben. Het keertsen zit in een positieve flow. Maar wat zijn de consequenties van het coronavirus? Het is jammer dat er voor de het keert wordt, want ze krijgen hier achterstand aan natuurlijk. Want hier niks doen of geen wedstrijd keertsen, daar ben je net beter van. Dus ik hoop dat als de takken hier zo vol mogelijk voort worden keerst en dan zien we zien wat er nou in het vet zit. De partijen keertsen, het trainen keertsen, de beleving, het tactische spel, een bovenslag, een zitbal slaan. Ja, die kick dat is echt geweldig. En ik heb zelf een aantal keer in de PC keertsen mochten. Nou, dat is tot wat 10.000 mensen te keertsen en dat is gewoon, dat is wel het ultieme doel voor elke keertser.